beste dames en heren, beste nabestaanden. Mijn naam is Sebastiaan Smit van Aqua Omega en vandaag ben ik hier gekomen met mijn collega Thijs Rode om zorg te dragen voor de asverstrooiing van misschien wel uw dierbaren per vliegtuig boven zee. Het is vandaag een beetje een wisselvallige dag qua weer. De omstandigheden qua weer zijn niet ideaal om te vliegen. Het was nog even spannend of we überhaupt konden vertrekken, maar de laatste voorspellingen en de vooruitzichten die hebben ons doen besluiten om te vertrekken en onze taak ten uitvoer te brengen. We zullen straks als eerste naar Hoek van Holland vliegen, waar wij een flyby zullen uitvoeren. Bij een flyby verstrooien wij de as in het zicht van de familie boven zee. Daarna vliegen wij naar Scheveningen, waar wij ook ter hoogte van de pier ook een flyby voor nabestaanden zullen uitvoeren. Nabestaanden staan dan op een afgesproken plek, terwijl wij aankomen vliegen met onze knipperende lichten. Als wij de familie hebben gespot op het strand of op de pier, zullen wij zwaaien met onze vleugels. En dan zullen wij een cirkel inzetten. En als die cirkel voltooid is, zal de as boven zee in het zicht van de familie verstrooid worden. En wat daarna volgt, is de farewell pass. Dan vliegen wij de zee op om zorg te dragen voor de asverstrooiing ter hoogte van Scheveningen boven zee. Dan vliegen wij naar Scheveningen, dan vliegen wij naar Zandvoort, waar wij ter hoogte van de Bouwensflat ook een cirkel zullen vliegen als afscheid aan nabestaanden die daar op het strand staan. Ter hoogte van Zandvoort zullen wij ook een asverstrooiing doen met een bloemengroet. U kunt, als u de film bekijkt, kunt u de bloemengroet zien. Die brengen wij in beeld door het heel langzaam af te spelen. Dan vliegen wij naar Egmond aan Zee, waar wij ook een flyby zullen uitvoeren. En ook diverse asverstrooiingen ter hoogte van Egmond aan Zee zullen doen. En dan hoop ik dat wij door kunnen vliegen naar Medemblik, boven het IJsselmeer. Om daar onze laatste opdracht te vervullen. Asverstrooiing op het IJsselmeer, op de plek waar een tijdje geleden ook een dierbare is verstrooid. Om mensen zo symbolisch weer samen te brengen. Wij gaan vertrekken. Ik wens u een mooie vlucht, een onvergetelijk afscheid.
see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. Like much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Again, don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through, just like you always do, till the blue skies drive the dark clouds far away. And will you please say hello to the folks that I know? Tell them that I won't be long, and they'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. We'll meet again, don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Yeah, we'll meet again. I don't know where, and I don't know when, but I do know that we'll meet again some sunny day. So honey, keep on smiling through, just like you always do, till the blue skies drive the dark clouds far away. And would you please say hello to all the folks that I know, and tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. We'll meet again, don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day.